Goedemiddag op deze vrijdagmiddag. Een nieuwe gouden sambafoon die we vandaag weggeven in de gemeente Bezel. Dat hadden we al bekendgemaakt. Ongelooflijk hoe snel er weer iemand ter plaatse is. Waar komt u voor als ik vragen mag? De sambafoon, de gouden sambafoon. En hoe wist u waar wij ergens zouden staan in de gemeente Bezel? Een gelukkig momentje voor na te denken. Ik denk, rij er gewoon naartoe en gewoon een gelukkige gok. Meerlerbroek heet het hier zo, het gebied waar we staan. Jimmy, ik ga aan jou vragen wat het codewoord is. Dan gaat Twan die koffer openmaken. Zit daar een check in, dan ben jij de winnaar. Heel goed, dankjewel. Wat is het codewoord, Jimmy? Hier zit hij. Twan, maak die koffer open. We gaan kijken, Jimmy, of jij de winnaar bent van die gouden sambafoon op deze vrijdag. Je ziet hem komen, de check. 1000 euro vastelovenstegoed. Jij bent de winnaar van die sambafoon. Zeker, dankjewel. Dat is heel mooi. Kunnen we wel mee. Wat ga je ermee doen? Dat mijn vrouw wel gelukkig maken. Dan kan ze wel wat spullen kopen. En bier drinken denk ik, hè, met vrienden. Pak hem vooral, zou ik zeggen. En hij is zwaar, dus pas op. Het houdertje mag je ook meenemen. Hoe voelt hij? Zwaar, maar wel fijn, leuk. Net te laat. Ja, net te laat. Ja, we hadden gegokt op Reuver. Maar we komen uit Venlo, dus ja, dan moet je even onderweg. Als jullie dan toch de moeite nemen om hier te komen, dan krijgen jullie, kijk eens, een mooie sjaal allebei. En dan niet de gouden sambafoon, maar wel de normale sambafoon.